Straks meer daarover, maar eerst strooizout. Daar is dit weekend veel van nodig, want het gaat opnieuw sneeuwen en vriezen. Het strooizout zorgt ervoor dat de wegen minder glad zijn, maar op veel plaatsen is het strooizout bijna op. Dit spul is op dit moment super populair. Iedereen wil het hebben, strooizout. Maar op veel plaatsen raakt het op, zoals hier in Woerden. Ze hebben alleen nog maar dit berg en dat is lang niet genoeg voor de hele stad. Zeker niet als het echt flink gaat vriezen dit weekend. Om zo min mogelijk zout op te maken, mengen ze hier in Woerden het zout met zand. Maar dat is eigenlijk niet handig. Dat zand, dat verstopt de putten van de straat. Je moet het dan weer leeghalen. Dat is natuurlijk niet zo handig. Maar jullie doen het nu wel? We doen het nu wel, omdat we wel de gladheid willen bestrijden. En dan moet je toch wat doen. Ja, ik vind het wel goed, want anders komen er weer heel veel ongelukken. En ja, dat willen we niet. Op veel meer plekken in Nederland is het strooizout bijna op. Daarom wordt er niet overal gestrooid en dat merken veel kinderen ook. Nou, ik woon zelf in Molenvliet en daar strooien ze niet. Op de snelwegen zo doen ze het wel, maar een beetje in kleine dorpjes, tussenstraatjes, doen ze het niet. En dat vind ik wel heel jammer. Ga je zo onderuit? Ja, ik ben op het fietspad ook bij best wel veel uitgegleden, maar daar strooien ze niet. Er is een tekort aan zout omdat we de afgelopen weken al 1,5 keer zoveel zout hebben gebruikt als normaal in een heel jaar. Gelukkig zijn er nu een paar oplossingen. Een zoutfabriek in Friesland mag van de regering meer zout uit de bodem halen. Daar moest de fabriek toestemming voor vragen. Want de bodem daalt een klein beetje als je er zout uit haalt. Een fabriek in Hengelo heeft ook nog strooizout. En dat heeft de regering nu gekocht om op snelwegen te gooien. En in Etten-Leur wordt badzout gestrooid. Dat werkt ook, maar daar is niet zoveel van. Die oplossingen zorgen er niet voor dat alle gemeenten dit weekend al genoeg zout hebben. In Woerden moeten ze nog in ieder geval tot na het weekend wachten op een nieuwe lading. Maar hoe werkt dat zout nou eigenlijk? Volgens mij zorgt het dat het minder glad wordt. Ik denk dat het dan gaat opdrogen, zeg maar, zoals wel intrekt in de sneeuw. Zout helpt goed tegen gladheid en dat komt omdat zout vocht aantrekt. Water waar zout op is gestrooid bevriest minder snel. En dus wordt het minder snel glad op de weg. Strooizout is trouwens roze, zodat je ziet dat het geen echt zout is. In strooizout zitten namelijk kleine stukjes steen en een soort middel om ervoor te zorgen dat het niet gaat klonteren. En dat middel is niet echt gezond voor je. Strooizout op je ei is dus geen aanrader. Gelukkig is er dit weekend wel genoeg zout voor de snelwegen. Maar op de kleine weggetjes en fietspaden is het oppassen geblazen. Daarom roept minister-president Balkenende iedereen op, in ieder geval, de eigen stoep schoon te maken.